daar zit, gehele klein gezin, verlicht door het flikker van haar haar, rondom de pijl met gortenbrei, die op de tafel rood geschaard. Stom kijkt de man voor zich, het gelaat der vrouw staat knorrig en verstoord, de groot haar kreunt en schuddebol, en zelf de kleine waagt geen woord. Alleen de houten lepels gaan in ieders hand snel op en neer, nu aan de pijl, dan aan de mond, en van de mond ter pijlen weer. Toch bij de oude reizen wil het eten niet meer zo bezwind. Vast in de 80 is hij reeds en dood, och arm en bijna blind. Fel siddert hem de stramme hand en telkens dat ze van de brei komt scheppen, zie hoe het oog der vrouw haar donker nablik van terzij. Want telkens als die stramme hand en met een slok ten monde vaart, lekt er een weinig op een dis en langs een grijze stoppelvaart. En met de vuisten in de zij springt plots de vrouw recht. Mijn oor roept ze uit, die ouwe is als een kind, nooit morst onze kleine zo. Mijn tafellaken dag en dag bemorst ik het, dat het roept om raak. Maar ik zweer het, het is de laatste maal dat ik me daar weer boos op maak. En weder is het klein gezin voor de avondmaal ten dis vergaard. Maar de ouwe zit niet langer bij, zijn plaats is het hoekske van den haar. De vrouw deed haar woord gestand. Hij moest van tafel weg en zie, daar zit hij dan in de as gekromd, een aarde past hij op de knie. Droef staart hij met zijn half blind oog op het lege plekje aan de dis, waar hij als kind en vader zat en dat zijn plekje niet meer is. En wat hij zwelgt, het eten krop bij elke slok hem meer en meer. En langs zijn dorre wangen rolt een traan in elke leven neer. Steeds fel en feller beet zijn hand en klapt zijn tandeloze mond. En van zijn knie glipt onverwacht de tijl verbrijzeld op de grond. Wat stout het boze wijf hem toe, het was er niet genoeg dat u van tafel bandde naar die hoek. Mijn huisgerief vernielt ge nu, maar hoort ge dwarse knikkenbol, ik zal zorgen dat de pap voortaan u opgedist wordt in een trog, die gij niet meer zult stukken slaan. En wederom is het klein gezin voor het avondmaal ten dis vergaard, en dieper nog in de as geklomd, in de oude beter bij de haar. Weer deed de vrouw het woord gestand, dat in haar boosheid sprak, want zie, geen broze tijl meer heeft hij, maar een houten schotel op de knie. Dan ziet hij naar zijn plaats niet meer, maar hemelwaar, als bad hij. God, vergeef hun wat ze mij misdoen en gun mij het einde van mijn lot. En man en vrouw, intussen eet maar voort met grage slok op slok. Terwijl hun zoon, naast groot partij, de kerven zit in een stuk blok. Nog eindelijk merkt de vrouw hem op. Wat ligt je daar in snippend houtje? Vraagt ze, kom aan tafel, kind. Kom spoedig op de pap voor koud. En het knaapje, zonder op te zien. Nee, moeder lief, ik heb geen tijd. Geen tijd? Wel hoe? Wij spraken zo nooit. Moet dat niet raar zijn wat gij snijdt? Och, niemendal. Een trogste maar. Iets dat nu wordt met pap gevuld. Wanneer ge later oud en stram als grootvaar niet is wezen zou. En man en vrouw staan op dat woord verstomd. Zij zien elkander aan als had het kind voor hun ziel een schrikbaar licht plots op doen gaan. En snikkend storten beide dan, geknield voor hun vader neer en leiden ieder met een hand en naar zijn plaats aan tafel weer.